Morgen start het peloton in Utrecht en zal 166 kilometer verder finishen op het werkeiland Neeltje Jans in Zeeland. En ploegleider Thomas Dekker voor deze etappe. Twee kanjers, Nino Wouter voor op de tandem en Bert Zwart 1,93 meter. Naast wielrenner ook skiën, schaatsen en windsurfen. Dus de wind in Zeeland, daar kan hij mee uit de voeten. Laatste 40 kilometer van deze Hollandse etappe loopt langs de kustlijn. En denken jullie dat jullie een waaier kunnen trekken zo meteen? Of, Ja. Gaat gewoon gebeuren. Gaat lukken. Gaat de wind op de kant, gaan we het in waaiers trekken. Het gaat sowieso een hele nerveuze etappe worden. Vandaag hadden we windkracht 4-5, maar als het even harder waait, dan wordt heel het peloton uit elkaar gereden. En dan krijg je echt een waaieretappe. Nino, Bert, ja? 20 kilometer voor de finish. Nog 20 kilometer. Kom op, daar gaat hij, Nino. De familie Vaudo had vorige week nog een klein feestje. Kleinzoon Daan Zebel won een bronzen medaille op het NK tijdrijden voor junioren. En vandaag is Nino de held. In een straf tempo rijdt hij met zijn compaan Bert Zwart richting de finish. We zaten helemaal kapot hier vooraan. En helemaal op die deurrammen en gaan en gaan. En dat deden we dus ook. Hè? Fantastisch. Met z'n tweeën moeten ze er gewoon volledig voor gaan. En dat hebben ze gedaan. En ze hebben me vandaag echt heel erg trots gemaakt. 2011 reed het peloton in de Giro al een keer naar Zeeland. En destijds was het een slagveld van valpartijen en tijdsverschillen. Of de wind dit keer een rol gaat spelen is nog maar de vraag. We hopen natuurlijk wel op een krachtige wind. Want dat biedt extra kansen voor onze landgenoten. En de Nederlanders en de Vlamingen maken zeker kans om die etappe te winnen. Daar ben ik wel van overtuigd eigenlijk. Nou, als je de renner gaat kijken die hier het beste waarschijnlijk in is, is Nicky Terpstra. Als hij erbij was geweest, was het een etappe voor hem geweest. Nou, tot zover die andere tour vanuit Zeeland. Terug naar Wilfred, Eddy, Michael en Nicky. ASR, de Nederlandse verzekeringsmaatschappij voor alle verzekeringen.